Zijn we klaar om te beginnen? Ja! Transitie. Take two! Hallo allemaal en welkom bij deze nieuwe video. Ik zit vandaag in een andere omgeving, want ik ben vandaag bij mijn zus in haar huis. Wij gaan vandaag de sister tag doen. Dus wij gaan vandaag allemaal vragen beantwoorden omtrent zussen, daar komt het gewoon op neer. Wij hebben net ook al een andere video gemaakt voor haar kanaal. Die staat er ook al op en dat is ook echt een hele leuke video. Kijken mensen, kijken naar mijn kanaal, Samira Marie. Abonneer, staat liken. Die onder, staat die onder. En als je dus geen genoeg van ons kunt krijgen, kun je na de video ook nog die video op haar kanaal bekijken. Dus ja, ik vond het wel heel leuk om zo een video te maken, want dat hebben we nog nooit gedaan. Vergeet niet alvast te liken en te abonneren als je het nu al leuk vindt. En dan gaan we gewoon snel beginnen met de video. Oké, even snel, voordat we echt gaan beginnen met de video, is het misschien handig om te weten, wij schelen 10 jaar. Dus er is 10 jaar verschil. Ik ben 25 en mijn zus is dan alweer 35. Dus dat is wel handig om te weten voor het algemene beeld, mocht je het nog niet weten. Ik heb alles hier staan op mijn phone, dus wij gaan 20 vragen beantwoorden. Wow. Dat is een hoop. Dus ja, let's begin! Spannend! Wat vind je het leukste aan je zus? Jij moet eerst zeggen! Oké, begin maar! Oké, jij maar! Ik vind het leukste aan mijn zus is dat wat ik ook doe, zij me altijd support. Dus dat vind ik fijn. Dat je gewoon iemand hebt dat wanneer jij enthousiast bent over iets en het enthousiast vertelt, dat die persoon dan ook enthousiast is voor jou. Want hoe vaak mensen hebben het dat je helemaal enthousiast is verteld aan een persoon en dat die persoon echt gewoon daar staat van ja, oké, leuk. Dus dat vind ik wel fijn, dat ze meegaat altijd in mijn enthousiaste gedoe. Ja. Ook al is het gewoon onzin, gewoon lekker enthousiast whatever. Ik vind het wel leuk. En jij? En ik vind het leukste... Ik weet, het is een hoop, maar noem maar eentje op. Geef me even de tijd, mensen, want het zijn er zoveel. Nee, het leukste, een van de leukste dingen die ik van Sarah vind, is dat ze altijd heel open-minded is. Dus waar je ook mee aankomt, wat het onderwerp ook is, of het iets is of ze nou kent of niet kent, of raar is of niet raar is. Ze staat altijd open, she never shuts you down, zeg maar. Yeah. En gaat overal wel in mee. Als jij, zeg maar, als het voor jou iets belangrijks is. En, maar ook als het niet belangrijk is. Dus gewoon heel open-minded. Ja, ik sta gewoon altijd overal voor open. Ja, ja. Oké, vraag 2 is dan weer gelijk. Wat vind je het irritantst aan je zus? Mijn zus kan heel irritant overal doorheen blaren. Ja. Echt, je krijgt er geen woord tussen. Toch niet, nee. I'm on a roll. Soms ben ik gewoon on a roll, mensen. En dan ben ik on a roll en dan kan ik er niet stoppen. Ja, stoppen. Ze praat lekker veel. Ja. En wat vind je irritant aan mij? Ik weet wel iets wat ze doet, maar dat doet ze dus niet bij mij. Alleen wel bij anderen, want mensen irritant zijn. Ik denk dat ik die gewoon wegdoe, al heb ik het zelf nooit meegemaakt. Maar misschien is het ook omdat ik zelf ook zo kan zijn of zo. Maar in ieder geval, als je met Sarah afspreekt, als je met Sarah afspreekt, zeg maar om iets leuks te gaan doen of zo, is niet altijd zeker dat zo komt. Ik bedoel, het afspreken met Sarah is wel onder voorbehoud. En als je, maar alle vriendinnen van Sarah weten het ook. Dus iedereen weet het ook. Ja, het is voor niemand een probleem, want iedereen weet ook dat Sarah eigenlijk pas, zeg maar, als het iets dichter bij de datum is, weet of je het moet het me echt één dag van tevoren vragen. Ja. Kom niet één week van tevoren aan van, nee, dat gaat niet. Kijk, wanneer het echt iets groots is, zoals je gaat trouwen of zo, kijk, dan hou ik het vrij voor je en dan ben ik er. Maar als het gewoon iets is als, kom, we gaan naar de stad over een week, vraag me dat over een week. Ja. Ja, want mijn humeur is dan misschien anders. Ja, ik ben misschien heb ik die dag helemaal geen zin meer. Ja. Ik zou je vertellen, het is soms alsof het altijd zo gaat. Als ik afspreek, terug aan van tevoren, die ochtend heb je ineens geen zin. Echt geen zin. Wat is het laatste wat wij elkaar hebben getekst? Dus via app, via WhatsApp hebben gestuurd. Gaan we eens even kijken. Oh, ik zei, ik ben al weg. Want ik kwam vanochtend naar hier toe en ze appte mij om iets te doen. Maar ik was al vertrokken. Dus ik zei, ik ben al weg. En ik zei als laatste, Saf. En Saf is een afkorting van Safi. En Safi betekent in Marokkaans van, oké, het is goed zo. Ja. Dus dat was het. Ja, dat was het. Back to the next. I'm excited. Wat hebben wij gemeen? Oeh, ik weet het. We kunnen niet rekenen. Oh ja.
dat hebben we ook besproken in haar video. Wij zijn allebei super slecht in wiskunde, rekenen, al die poepzooi. We just can't. Nee. Hebben we dat niet verklapt van mijn video? In welk gebied zijn wij totaal het tegenovergestelde? De kleurtjes in kleding? Uiterlijk. Oh ja, stijl. Ik heb stijl, haar en krullen. Ja, uiterlijk een beetje krullen, stijl, haar. Ook qua stijl, wat wij aandoen is heel verschillend. Ja, Sarah heeft vaak bonte kleuren aan. Ja. Bijna altijd. Die bonte kleuren? Ja, bonte kleuren. Felle kleuren. Bonte kleuren, wow. Ik ben zo 1984, mensen. Volgens mij is het een bonte kleur. Ik zeg altijd gewoon felle kleur. Volgens mij is het een bonte kleur. Yeah. Hoe vaak hebben wij ruzie? Echt nooit. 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 Nee, is te veel effort. Ja, nooit. Wie houdt haar huis / kamer het schoonst? Ja. Echt ding, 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 ding. Sarah is een slorrotje. Ja, van ons twee ben ik wel echt de, Ik ben vrij opgeruimd. Niet over de top hoor. Ik ben niet zo die super super, maar gewoon normaal. Ja. Oh, want ik ben niet normaal. Nee, je hebt een slorrotje. Ik ben een beetje niet in het gebied van vies, want ik hou niet van vies. Maar meer, ik maak een troepje. Gewoon. Ja, spulletjes. Ja. Wie neemt de meeste tijd in het aankleden en klaarmaken? Dat weet ik eigenlijk niet. Ja, ik denk ik wel, omdat ik me altijd helemaal opmaak en helemaal alles doe en zo. Ja. Maar jij bent gewoon traag. Ja, dat wil ik ook. Kijk, ik doe meer qua dat. Ja. Ik moet altijd helemaal full glam, haar, krullen, veel werk en al die dingen. Maar ik ben snel in wat ik doe. Ja. Maar jij doet minder, maar bent traag in wat je doet. Ja, ik doe altijd echt op het gemakje. Ja. Ik hou niet veel aan. En ik ben gewoon snel, dat is gewoon hoe ik ben. Dus misschien dan, it's a tie. Ja, we staan gewoon kiet. Waarover praat je zus het meeste? Ja, op dit punt praat ik veel over mijn dieet en mijn afvaldingen. Ja. Omdat ik daar nou helemaal in zit, is dat nou waar ik heel veel over praat. Ik weet waar jij veel over praat. Oh. Over informatie. Oh ja! Door informatie. Random. Mijn zus zoekt for no reason heel dag over alles informatie. Ja. Ja, en daar praat je over. Ik ben een info-hoor. Dus zo van, hé, wist je dat? Dit en dit. Perfect. Ik weet van alles. Ja. Ik kan je van alles vertellen. Allemaal over dingen waar je niks aan hebt. Ja. Ja, dat klopt. Ja. Ik ben een lopende fun fact factory. Ja. Ja. Ik hou nou niet echt bij hoeveel vragen we Shit. Ik denk 10 of zo. Mensen, hoeveel vragen hebben we al beantwoord? 1, 2, 3, 4. Oh, 10 precies. Wat is iets wat wij leuk vinden om samen te doen? Efteling. Bioscoop. Efteling en de bioscoop. Zeer zeker, die twee. En that's it. Wat is het grootste talent van je zus? Sarah kan heel goed opmaken. Zo'n cliché. Ja, maar het is wel zo. Het is gewoon zo. Ik weet dat jullie het allemaal al weten. Het is gewoon zo. Sarah is heel erg. Ze is goed in veel meer dingen. Maar omdat dit is nu wat ze nu doet in haar leven. Dus voor nu is dat het meest opvallende. Ja. En jouw grootste talent is... Sarah, als je er zo lang over na moet denken, is het niet teken. Nee, maar ik heb er een paar. Welke is dan één? Ik ben heel talentvol. Ik kan alles. Creatief. Ja, dat is wel een beetje een hele... Want ondanks dat ik make-up doe, ben ik niet een heel creatief persoon. Nu mag ik iedere keer zo naar achteren gaan leunen. Ja, waarom? Ik weet niet, als ik er door ga liggen of zo, dat weet ik niet. Ik zie iedere keer van waarom mijn paard helemaal zo zit. Omdat ik gewoon niet leun. En mijn lichaam zoekt denk ik gewoon naar... Kijk, waarom ben ik ook niet gewoon zo gaan zitten? Sorry. Hebben wij een bijnaam voor elkaar? Nee. Misschien is daar meer iets voor partners of zo. Hadden wij een goede band toen wij nog jong waren? Nee. Kon niet. Nee. Ondanks ons verschil qua 10 jaar verschil, hadden wij sowieso nooit echt een band. Want jij deed gewoon altijd jouw ding en ik ook gewoon. En zo zie je ook weer dat je niet altijd een goede band moet hebben gehad om zo te zijn. Wij zijn pas vrij nieuw met onze band. Pas een aantal jaar of zo eigenlijk. Dus dat is wel grappig. Want ik zie ook vaak van mensen van... Oh, had ik maar zo'n band met mijn zus en zo. Ja. Maar misschien dat het nog komt. Dat was bij ons ook zo. Ja. Dus, Stay strong. Wat is onze grappigste herinnering aan elkaar? Grappigste? Sarah valt altijd overheen.
Het is volgens mij niet lang geleden dat ik bijna wel struikeld in de huiskamer. Yeah. Ze knalt overal tegenaan en ze struikelt overal overheen. Ik ben super lomp. Dat is echt hilarisch. Ja. Dus dat is wel... En dat was als kind al, hè? Als kind. Ik ben gewoon nog tot de dag van vandaag zo. Ja. Ze laat alles vallen, ze knalt overal tegenaan en ze valt overal overheen. Dat is een beetje... Nou, mijn grappigste herinnering aan jou. Oh jee. Ik heb er wel eentje. Nou, het was de verjaardag van mijn moeder. En ik had dus heel sneaky voor haar een armbandje gekocht. Ik aan mijn zus verteld dat ik dat had gedaan. Nou oké, whatever. Komt mijn zus toch die dag binnen. Mijn moeke is ook gewoon daar. Schreeuwt ze gewoon. Heb je haar die armband al gegeven? Nee. Mensen, 9 jaar geleden gebeurd. De dag van vandaag heb ik die dag van vandaag heb ik die over. Ze had mijn hele verrassing gepest. Ja, ze heeft nog steeds niet vergeven. Maar nu ik er zo op terug denk, is het wel echt super grappig. Ja. Maar mensen, zoals je dus nu hoort, het is gewoon mijn levendige enthousiasme, mensen. Dat is gewoon hoe ik ben. Ja. Ja. Vertel me vaak geen geheimen. Nee. Dat is een grapje. Wat is een gewoonte dat jouw zus heeft wat jij zou willen veranderen als het kon? Dus een gewoonte die ik heb, die jij zou willen veranderen aan mij en ik aan jou. Een gewoonte van jou die ik zou willen veranderen als het gewoon zo kon, is dat mijn zus niet echt altijd op tijd komt, terwijl ik ook wel ben. Ik sta echt vroeg op, want dan ben ik precies klaar wanneer zij er is. En dan ben ik klaar en dan moet ik gewoon nog een half uur wachten. Dan ben ik helemaal voor niks zo vroeg opstaan. Ja, ik ben een van die mensen, als het zeg maar geen consequenties heeft, net zoals op mijn werk zou ik niet te laat komen of dat soort dingen, maar als het gewoon gewoon met vrienden en dat familie en dat soort dingen, dan is tijd voor mij zeg maar een breed begrip. Ja. Terwijl ik sta echt zo op tijd op, ben precies op tijd klaar, dat is gewoon hoe ik ben. Maar weet je hoe het komt? Ik kan niet tegen haasten, want ik kan niet tegen stressvolle gevoelens. Maar ik ook niet, ik kan haast niet, maar ik sta gewoon zo vroeg op. Nee, maar voor mij is het dan, ik ben iets trager dan jou. Dus bij mij loopt het wat sneller uit. En ik heb dan zoiets van, oké, ik kan op tijd komen als ik mezelf push, maar dan kom ik iets minder gezellig aan bij die mensen. Nee, dat is niet leuk. Of ik kom gewoon iets te laat, maar ik ben wel gewoon relaxed en happy. Dus dan kies ik altijd maar voor het laatste. Het is een beetje kiezen uit twee kwaaien. Ja. Maar dan het beste. Ja, al moet ik wel. Ik ben wel een persoon die gewoon altijd al vroeg wakker is. Dus het is niet echt een big issue voor mij. Ja, ik ben avondmens. Avondmens. Ja, ik ben echt een ochtendmens. Ja, ik wou dat ik een ochtendmens was. Oh, dat is een verschil. Dus ochtendmens, avondmens. Ik wou dat ik een ochtendmens had. Ik heb veel pogingen gedaan. En ik denk van nee, die ochtend en avondmens is gewoon onzin. Het is gewoon allemaal onzin wat we zelf hebben aangepraat. Het bestaat helemaal niet. Je zet gewoon je wekker in en dan op een gegeven moment kom je in die ritme. Geloof me, ik heb zoveel pogingen gedaan. Het lukt gewoon niet. Nou, het lukt, maar dan langzaam val ik weer terug in de avondmens. Ja, dus misschien is het toch een ding. Ja, echt, ik ben echt een ochtendmens van hart en nieren. Ja. Ik sta altijd vroeg op. What the fuck? Dat kan echt. Wanda! Awanda! Awanda, niet Awanda! Wakanda forever! Wat is een gewoonte die ik heb die jij zou willen veranderen als het gewoon zo kon? Nou, als ik een gewoonte zou moeten kiezen die ik zou kunnen veranderen bij Sarah, was dat ze iets bewuster zou gaan leven. En dan bedoel ik met gezondheid en zo. Maar toevallig is ze dat nu dus aan het doen, net mee begonnen. Dat is het nu net veranderd. Ja, maar dat is wel iets gewoon voor wat ik gewoon weet, vanuit eigen ervaring, dat als je dus dat een beetje verbetert in je leven, het geeft je echt levensvreugde terug. Dus dat, Dus meer gezonder eten en alles. Ja, je bent minder moe, al je hormonen gaan meer op een rijtje staan, je voelt je eigenlijk gewoon gelukkiger, al met al. Dat is gewoon echt zo. Wie is meer introvert en wie is meer extrovert? Nou, die is denk ik best wel makkelijk. Misschien voor ons, maar misschien voor hun niet, want ik ben een outgoing introvert. Oh ja, dat klopt. Ja, dus het valt niet altijd op als je me niet heel goed kent. Maar ik ben een full force introvert. Dat zou je niet denken. Ik ben extrovert. Ja. Extravert, extrovert. Extrovert. Toch? Extrovert. Ja, ik ben heel extra. Out there. Ja. Ik ben in here. Ja. Wie praat het meest? Nou, dat is makkelijk. Wie is meer grappig? Ik denk dat we alle twee een goede humor hebben. Ja, klopt. Ja. Ik denk dat we alle twee gewoon high on the skills.
Skill. Ja. Skill, skills. Oh, wees helpen. De skill. Whatever. Wat is iets waar je zus niet zonder kan? Sarah kan niet zonder haar babydeken. Nee. Sarah heeft een babydeken. Die heeft ze echt als een baby. En die sleurt ze overal mee naartoe. Ja. Overal. Ik moet daarmee slapen. Ik kan niet zonder dat slapen. Ja. Gaat mee op vakantie. Dekentje. Ja, dekentje mee op vakantie. Overal eigenlijk. Jullie hebben... Als je, hij staat een keer op camera, de babydeken. Oh ja! In mijn vlogs! In de allereerste vlog zie je Sarah namelijk op de bank zitten. Op de bank met die deken. Wat ligt er over haar heen? Dat is de babydeken. Oh. En iets van jou? Gefilterd water. Zij slurft haar flesje gefilterd water. Ja. Overal mee. Ja. Ja. Het liefst neem ik het ook mee op vakantie, maar dat kan niet. Maar ik doe het wel. Ja, ik ga stuk. Oké, nog één vraag. En dan zijn we klaar. Vind ik wel een leuke klapper als eindvraag. Oké, ik ben benieuwd. Wat is de domste beslissing die je zus ooit heeft gemaakt? Nou, er zijn er best veel. Hebben jullie even, nou, als ik kijk in levenskeuzes, dus echt een beetje die echte grote, dan sta ik zeker bovenaan aan de meest verkeerde keuzes. En als het gaat om meer de kleinere, die niet heel belangrijk zijn, maar wel heel veel, dat doet Sarah. That's me! Ja. Wat is echt de meest domme? Ja, het zijn bij Sarah gewoon hele kleine dingen. Bijvoorbeeld dat ze, weet je nog een paar jaar geleden, dat je dan op internet weer ineens een hotel had geboekt, omdat die... Daar gaat ze helemaal niet naartoe, maar dat was een actie. Dan ineens denk je, oh nee, je ging veilen. Veilen mee met een veiling. Gewoon als een spelletje. En toen had ze dus gewonnen. En toen moest ik iets van het betalen of zo. Terwijl ze er helemaal niet heen gaat. Ze was ook veel te jong, maar ze vond het wel leuk om mee te gaan de veiling. Gewoon online veiling. Alsof het een spelletje is. En dat soort dingen. Habbo Hotel. Oh, ik wilde Habbo Hotel. Gaat ze alle geld over opmaken? Een Habbo Hotel. Met volgens mij pasje van hoef je toch? Ja, ik pakte mijn Lucasfoon en ik was allemaal aan het sms, maar ik wist niet dat elke sms is like, weet ik veel hoeveel geld. Ik wilde of zo. Dus ik sms'en Habbo Hotel, dit was. Ik was HC, alles voor de mensen. Habbo Hotel, HC, you know. En ik had allemaal sms'en. Nou, mijn moeken moest iets van de 500 euro betalen of zo. Ja, ik maakte dus altijd van dat soort domme beslissingen. Ja. En als je het hebt over mijn domme beslissingen, dan moet je meer denken in de hoek van een pakje sigaretten roken per dag. Een soort van langzaam. Roken was wel een domme. Dat had ik ook in mijn hoofd voor jou, roken. Ik rookte roken. Een pakje per dag, mensen. Een pakje per dag. En ik snap er nu helemaal niks van. Nee. Ja. Ik rook trouwens niet meer. Ik ben echt helemaal full force healthy life. Ja, echt full force. En dat is wel echt een domme beslissing. Ja. Als je met dat begint, vind ik wel echt een domme beslissing. Ja, ik noem het wel een domme beslissing. Ik zeg roken is niet iets... Je hebt letterlijk niks zero. Aan. Zero! Je hebt er niks aan. Zero! Ja, het is gewoon slecht en je hebt er echt niks aan. Ik noem het nu gewoon een langzame zelfmoordpoging. Dat is gewoon wat het is. Je bent je eigen gewoon op een hele trage manier langzaam dichter bij de dood aan het helpen. En ik snap niet... Voor mij bezielde. Nou mensen, dit was het einde van de... Je moet nog niet zwaaien. Nou mensen, dit was het einde van de video. Ik hoop dat iedereen ervan heeft genoten. Ik vond het weer heel leuk om te maken. Ik denk jij ook. Het was weer echt super grappig. En zoals ik al zei in de intro, we hebben ook een video gemaakt voor mijn zus haar kanaal. Dus ga daar vooral ook nog even heen. Als je geen genoeg kunt krijgen van ons, vergeet ook alvast weer niet te liken en te abonneren. Mensen, doe het echt, want het helpt mij echt enorm. En ik kan nog steeds zien dat 60% van mijn viewers niet is geabonneerd. Dus mensen, shut the front door! Support your girl en abonneer. En ja, dan hoop ik iedereen weer snel terug te zien bij de volgende video. Doeg! Kusje.